Dag iedereen, ik ben Loïc en ik maak video's over koken en lekker eten hier in mijn studio, een oud café dat ik een beetje aan het oplappen ben. Pas op de lamp van Impe. Dank jullie wel om er terug bij te zijn. Zoals je net hebt gezien, heb ik wat aanpassingen gedaan aan de studio. Ik heb een gordijntje gehangen. Het is wel nog iets te lang, dus dat moet ik later regelen. Ik heb ook zo een raksje gemaakt om wat keukenaccessoires aan te hangen, zodat dat een beetje opgeruimd is. En een plank om flessen olie, kruiden, etcetera, erop te zetten, zodat het ook een beetje beter georganiseerd is. Vandaag heb ik ook nog wat andere dingen te doen. Ik ga naar een YouTube pop-up event in Brussel om dat platform een beetje beter te leren kennen, want ik ben daar nog niet zo'n krak in. En ik ga ook bloed doneren bij het Rode Kruis. Je moet dat doen, dat redt levens. Bij deze een oproep aan iedereen. Ga bloed geven als je kunt. Dat is belangrijk. Ik zie u al denken, waarom in godsnaam zou ik naar dit filmpje kijken als er gewoon naar een event wordt gegaan en er bloed gedoneerd worden? Inderdaad. Ik ga een recept maken vandaag. Een recept uit een kookboek dat ik heb gekregen. Een kookboek van een videogame. Fallout. Dankjewel Fallout om mij dit boek te bezorgen. Ik heb het spel zelf nog niet gespeeld, maar het is ondertussen wel al uitgekomen. Dus ik hoop dat het een tof spel is. Maar ik ga dus een gerecht maken uit dit kookboek. Ik wist zelfs niet dat videogames ondertussen ook kookboeken uitbrachten. Maar bon, de dag van vandaag kan dat. Blijkbaar, ik ben ten eerste ook niet zo'n fan om uit kookboeken te koken. Ik volg niet graag recepten. Dus ik ga gewoon een recept uitkiezen en mijn eigen versie ervan maken. Een keer zien. Mac and cheese. Deze is niet gegratineerd. Ik ga hem uiteraard laten gratineren. Ah, weet je wat nice gaat zijn? In plaats van hesp, de gewone macaroni kaas en hesp dat wij kennen, ga ik spek gebruiken. Misschien zelfs pancetta, om zo wat extra crispy stukjes te hebben. Mac and cheese met pancetta. Iets wat ik heel eigenaardig vond aan dit recept is dat er wortelen worden gebruikt. Dus ik heb even liggen nadenken hoe ik dat misschien ook kon gebruiken, want eigenlijk is het pasta met kaassaus en pancetta in dit geval. Dus niet het gezondste gerecht, dus ik dacht, misschien moet ik er ook wat groente in steken. Dus ik ga een wortel en zoete aardappel met een shallotje en een teentje look gemakske laten gaan en dan pureren tot een puree en mengen onder de saus, zodat je toch iets van groente hebt in de bereiding. Daar ga ik mee beginnen. Nog even recapituleren. Een zoete aardappel, twee wortels, twee shallotjes en twee, drie teentjes look. Fijn snijden en aanstoven in hete boter, zodat alles mooi zacht wordt. En dan ga ik kruiden met peperzout en een bladje laurier. Dekselje erover en ongeveer een kwartiertje, 20 minuten laten gaan, zodat alles mooi zacht en gaar is. En ondertussen ga ik mij bezighouden met de kazen. Ik heb drie soorten kazen gekozen. Cheddarkaas, parmezaanse kaas en mozzarella. Allee zeg, de mozzarella gaat zorgen voor de smeuïgheid en voor de smeltfactor. De cheddarkaas voor de lekkere smaak van mac and cheese. En parmesan, omdat dat gewoon keilekker is. Even allemaal raspen. Ik gebruik drie gelijke delen van elk en dan alles fijn raspen uiteraard. Goed onder elkaar mengen, zodat het goed vermengd is. En de ene helft gebruik ik voor de saus en de andere helft voor te gratineren. En dan is het tijd voor de pasta. Ik heb gekozen voor macaroncelli. Ja, dat zijn macaroni, maar zo die lange. Die moeten normaal gezien 11 minuten koken in gezouten water. Maar aangezien dat nog in de oven moet, ongeveer 20 minuutjes, een half uurtje, ga ik ze iets minder garen, ongeveer 7 minuten. Zo kunnen ze volledig verder garen in de oven. De groenten zijn gaar, het laurierbladje mag eruit en ik gebruik een staafmixer om een gladde puree te verkrijgen, zodat de saus op het einde zijdezacht en smeuig is. Ik ben niet zo'n fan om brokken te hebben in deze saus. De roux. Wat wil dat zeggen? Dat is gewoon de basis van de bechamelsaus. Wat heb je daarvoor nodig? 1 eetlepel boter en 1 eetlepel bloem, dat je gewoon door elkaar mengt met een klopperke en aanbakt op een middelmatig vuur, totdat je een koekjesgeur krijgt. En dat dient ervoor dat die saus geen rauwe bloemsmaak heeft. Dat is heel belangrijk. De pasta zijn gaar, dus die moeten nu afgegoten worden. Ook niet vergeten, de basis van de bechamel is ook bijna klaar, dus het is bijna tijd om de melk toe te voegen. De gepureerde groenten en de kaas staan klaar. De pasta afgieten en meteen afkoelen met koudstromend water om de gaartijd onmiddellijk te stoppen. Normaal smijt ik nooit het pastawater weg omdat er zet meer in is en dat is waardoor de saus gaat binden. Maar in dit geval moet dat wel, want anders gaan uw pasta plakken en veel te gaar zijn. Dus voilà, geen onbelangrijke details. Ze zijn trouwens nog heel al dente. Nu nog niet zo lekker, ze hebben echt wel nog wat gaartijd nodig. Terug naar het fornuis.
Ja, het is ook nog heel belangrijk om nu ook meteen de bechamel te doen. Want anders gaat de... Het is zo gemakkelijk met zo'n statief te wandelen. Secondje, nee. Ik ga hem even terugplaceren. Zoals ik zei, de bechamel. Die gaan we moeten afwerken, want zoals je ziet is de roux op het randje van te hard gebakken. Maar nog juist goed. Koude melk toevoegen tot als je de gewenste sausdikte hebt en doe dat met een klopper om klonters te vermijden. Daarna gaat de groentepuree erbij. Ook goed onder elkaar mengen, zodat je een homogene massa hebt. En als laatste de kaas. Heel belangrijk, je moet die de tijd geven om te smelten. Dat duurt wel even, dus mengen. En kijk eens wat een schoon saus dat is. En dan is het tijd voor de pancetta. Met dank aan mijn vrienden bij Whirlpool. Merci om mij die dual crisp plaat te geven. Je doet gewoon de pancetta daarop en dan de microgolf in op de dual crisp functie. En dat gaat ongeveer 7 minuten duren totdat het echt super krokant wordt. Oeh, yes! Dat moet je hebben. Dus de kaas is mooi gesmolten. Even wachten nog op de pancetta. Een heel belangrijke stap voordat je de macaroni erbij doet. Even proeven en bijkruiden indien nodig. Oh, nice. Die wortel en zoete aardappel geven zo een beetje een roasted veggies vibe. Ik ga er juist nog een klein beetje zwarte peper aan toevoegen. En dan is perfect geen zout, aangezien dat de kazen al redelijk zout zijn. En natuurlijk ook de pancetta. Pasta eronder mengen, pancetta eronder mengen en dan alles in een ovenschotel doen. Pancetta erover, nog een klein beetje kaas, een nieuwe laag pasta en afwerken met redelijk wat kaas bovenop, chapeluren. En dat ga ik bakken in een oven van 200 graden gedurende 20 minuten of totdat het goudbruin is. Zo moet het zijn. Ik ben hier op mijn gemak aan het doen, maar ik moet mij eigenlijk haasten. Ik moet naar dat pop-up event van YouTube. Tijd om af te sluiten. Indien dat je op YouTube kijkt, like, subscribe en klik op dat belletje hierboven, zodat je op de hoogte bent van wanneer mijn nieuwe filmpjes online komen. Indien je op Facebook kijkt, tag iemand die graag mac and cheese eet. Deel het met al je vrienden en dan zie ik jullie heel graag een volgende keer. Ik ga nu nog die twee dingetjes doen dat ik vandaag beloofd had te doen. Dus salut iedereen. You when you cry, I wanna kiss you when